Een mooi weekend. Ook is ie. En we ballen die tapo na Monde Bacadina. Die na 10 februari 2020. Fai guangai. Alasani boom. Ja. Isabel Libia na moiti na we meke en uit aan moiti die meke. Dan boom ekomoto. Isabi. Dus ik hoop dat je dat zijn go. Mooi aan jou en dat die pas aan weekend sweetie ook toe. Wat op die details. Zou ik even een video laten voor jou zo gaan. Maar goed. Dus een weekend door a passa. Natuurlijk, ik hoop dat ik kom mooi bij. I rust uit. Uiteraard dat die vinden een moment voor ontspanning van hier dagelijks libi los wie woken dat je bieden de sani anja konde op zich die ik kon op je af. In moment dat je skoi figiden. Bika je va koers taki de in moment skoi figia koers. In moment skoi figide prijzen de heer en jouw enki. We zien bij een daai fest in een supermarkt de lijst zodanig dat je te daai fest jouw supermarkt na tawa je luku. Dus me begrijp dat je soms wel momenten dope. We zien no wani. Ja voet ik gewoon een beetje ontspanning. Ja voet de eindelijk maken dat je dooi go. Dat je dooi kombaka. Je dooi go. Dat je dooi kombaka. Dus alle dat die jij ook toe. Dus you know, ik teke de boko namo aan de sanya nya konde. Natuurlijk, de no ban pasa yesite da no taki no takia bade of you no denki of no poti akusumi bangi. Racho de, maar je met teke piki so ontspanning. Bekijk van de at de weekend do, momenten do pe me ki ala de telefoon, me abi tu telefoon ja. We zien no de geweldig telefoon, sa de boys ze gebruik no. Maar me abi tu is vanaf. Isabi dat me ki ala de toe, dat me relax, dat me come de dat me teke piki so bo. Isabi goes down mooi pesi, isha wando bon, da wintai wai mi vivi. So you dan kaya si bi even. Dus dat die mag, dat me kom bij even voor ala de slag in jouw wiki. Fatanga woko, dus ala de dat die jij ook toe. Maar me hoop dat ik pas een weekend aan mooi. No, afeba se even de. Je hebt bepaalde zeg maar ik toe a kolusu is abi dat die jij ook toe. Dus zeg die vier pikjes zo in die we hopen dat ik vind ik kitty en dat is ik kan tanga en niet de day die jouw versie dat die kan die woko die moet doen is aan die moet doen dat die vind je kasi voor doen dat die ook toe. Dus we begi gado dat ja zo abolu de why. Ja, maar zo luku ook toe, luku de mij tak dengue sani, unos don tapatoli de also danig. Daar zijn bij Holly bezig, maar zo luku tak hier ruimie pesi op die Holly pesi netjes. En hij go aan wata kan de die baki jai jali tapu en wata jai ni, maar kan de dungu pesi. Zefi sabi ala juwe, abi wan piki so tu berk hok de, ala de pesi de sefi. Fusani jape echte die no defano du puto we. Je begrijpt me. Tjala nga spoitja pesi even van een bygone of sang. En sabi dus den max stas even de lobby dungu olo fego kibi. En vaak wabi piki dungu olo kan je poti isani on piki berkok de. Dus alare dat je kweki makisita ook toe. Dus holi reken yang adati bika uye bunfu sama je ko to fakolo so ala de sande. Ade en vooral de picking. Isabi de picking ala ze de LWP en soms zie ik gaan samen. Ja, ge je de alert maar. Pikin die na bia voestan dan. Ay de blootgesteld. Isabi na, je moet make hem mooi zo dat a kans voor dat de voor de makista ja zo zoetwing. Dat je kans more picking. Ik begrijp, zo goed dat ik dat we op tijd. Ja. En ala de san dat jij niet ook toe. Maar nou we balio die, au die gwena ala se. Isabi ala de man die we miti tapa dek. On me pesi we borogo we miti de man we gatoli fa kin taki ma i belu ook toe.
bepaalde UP bijna je want taki sang van maka bel mina jude maar u te kya wo kwa utabuka en we giesi we alikide ma ook do dus ala de ma de ook do we taki thanks to miti tapa dek tapu joku I need de braku I need de olo ala de pesi bebe miti we gatoli on atoli te katoli fa konde te katoli fu alibi te katoli fu buskonde dan ana pesi son pesi e go bijna je want taki eigenlijk kan afasani am koya maar you know man taki asande dus alade maar we thanks de adviezen die kon ook toe we nemen ten harte en we luku alade pistoli de lobby den van de reacties se kom binnen isabi en u breedjangai ik aliki maar omdat na je make a programma isabi maar tire natuurlijk je hebt ook kasibaka voor reageer voor ons aan dit trouwens maar een mevrouw bij op een afspraak nee ik weet niet in hoeverre adoka maar ja sowieso tja door dan denk ik dat ik denk boy zo wenk me maar voor ons aan de reageer even op 8925 148 8925 148 of hoe 8788547. Dat is het nummer 8788547. Dan ik ga nog een reactie voor ons aan dit. Dan natuurlijk kunnen we altijd er naar kijken. Ja, dus met een mevrouw bij op een afspraak. Afro dat ik niet voel nee ati en dan wanneer ligt ati. Dus even mevrouw door dan natuurlijk kom ik ja ligt ati. Want bijna mijn sabi heeft me hier boen. Ik vrouw kijk hem naar de telefoon ook toe en ja dat die make me fiepje zo. Sorry, ik had taki fiepje zo emotioneel. Maar dat is sama jij nu aan fuka. En dan sama het is bij fuka en dan ligt ja die dan denk je dat je ja ruimte vaka ligt ja die maar ja we kijken in hoeverre Eva kon of kan die en in de afgelopen dia vinden we een oplossing ook toeka waardoor kan ja vinden van nodig maar afspraak weer dit dat het idee hebben ook kon in een studio. Meke Ugo terug naar persconferentie die a president Holiwan Mitai taki do u meke aliki dus aan van persconferentie a vrijdag ja bi bovo ma die eftaki ik bagi die puasani manu wan je bumusa maar mino man puasani ona tama di be fentaki no ya tama di be taki no ube wani e mon fini sa de mai taki mo fawe maar dama die edebe spantaki no de mai taki so buya san de mai taki so low san dus dus de man vindt dat je ben poema belangrijk hoe men je omdat dat bij een belangrijke persconferentie hoe dan ook je bent eens of je bent niet eens je lobby van pers bij Sidon of je no loopt van bij Sidon je loopt van bij taki of je loopt van bij taki maar bij een belangrijke persconferentie die eigenlijk bij hem zo goed taki hoe vind je a passie a kin passie eigenlijk jou lasha busi te lasha busi toch dan je daar lukupe zo toe doe je bij kweli passa voor vind je passie bakken en a persconferentie ja eigenlijk bij meke hoe bij musi vind je a passie terug naar stabiliteit. Zeker kan er aan stabiliteit naar woord die men gebruikt, maar naar rust die ben vinden. Maar naar mijn eerste voorzichtige mening, mim taki eigenlijk bakken een persconferentie dat die uno kisi wan rust. Age ke sanimo tubu isabi te go fisi dat je troebele water. Age a precies zo. Omdat hij begin voor een persconferentie van president, committee na Holy Pesi, minister voor Financiën, committee na de man van raad van commissaris voor centrale bank, dat aan ook giwa geruststelling. Ageke de man mo
soko akatuku. Je wat dat je soko akatuku da yo simboma. Easy. Dus agay. Yeah, we leven af wel hier. Want als wij zeggen dat ik niet daar aan voor pres mo, want dan wani is sopitori. En dan sopitori, ja, president don't tak je dan sopitori toch. Mine, verwacht dat je maar dingen sopi voor kost door een persconferentie. Dat geloof ik niet. Dat geloof ik niet. Je dacht je, pres dingen sopi voor kost. Nee, dat geloof ik niet. Maar ik ga me terug naar wat. Dus Mino kisi a eerste voorzichtige mening. Mino vindt dat je maar solo rust tapu a financiële markt. Natuurlijk wat hier en daar wat aankondigingen, wat acties. Want mi begrijp me niet of wat sata na of na CVV dat de. De man ook klem wat doen man. De man ook klem wat doen man komen wenen. De man illegale cambio's. Ja, dus aan dat die. De man zoiets dat hij a regering abidaat kracht. Maar koot na persconferentie, want me kona pisi va koers a kisi ma stati go soto weet ik veel. Mino sa sare mai bo oog precies. Maar o taki sare mai taki sare bo oog. Maar mino sa pe a resultaat jo chayugo. Maar persconferentie die a president Holly. A persconferentie die Holly. Ahi houding eigenlijk. Meer taki ahi houding van a president. En die one houding voor straalrust uit. Kom nog bij kijken. Sang ama leg uit samen taki. De woorden van mano tref pb kataki taki. Ey, no samen taki ya. Na woorden, na tolly die kwaki, na waarheid pe, umufenya rust daaruit. Je begrijpt? Dus want een president aan je inleiding, sa ama gipe ama itaki ome sani, de acties evitaki, efu na fasande de mabe godape. Wanneer man kijkt persconferentie dat je de maugi uitleg over financiële situatie. Eigenlijk mi betekent ja dene investeren donderdag taki. Mino ja net in eigenlijk van die persconferentie de. Want waar de president moet gaan voor je uitleg, bij de een moment voor dinsdag die aan meka financiële minister Godape. Napja maar bem go voor soi. Onbelangrijke vinding. Mi tegi om een leesikata kya mai dok. En dan mijn verschuiling. Mi betegi donderdag ook toe dat je te den journalisten ook go dape. Maar hoe tegi de mataki maar 2 vragen mag je stellen. En dat hoe ziet o. Dat je bijna bij wanko de wan soort radio trusu. Voor een man die leia a persconferentie. A perschef. Ben hanga de journalisten naar radio trusu. Want de man wil niet diepgaande antwoorden om het zo uit te drukken. De man wil niet boembo antwoord. De man wil niet finjasani. Maar iyo, de beperkt. En de man stel een vraag. Eigenlijk de man stel een vraag. Taki man, leg u even uit. A money voor chotelal. Die a project die you eke president be taki. A project de nomu fanya. A project de nomu bruya. De smamu kuster a project. Na sevi project de na money fu a kas reserve ne de man teke potja in ya project de. Da man teke wa heel langa antwoord gi bijna 10 minuten langa. Maar na wa simpel san de man aksja mataki man piki efu a project di be taki de man mu kuster. Efu na kas reserve mo nyama be teke potja in ya project de. Want na you sef je ke president be taki de man mu kuster a project. En plaats van man piki ja of nee. Amai teke lolo dai bia sanite te use fino fusta mo. Dus dan vind ik een persconferentie die de mauli. Vooraf me bet ik kabataki eigenlijk. Ama mu kolegu san uit de you eke man you leke sama die de arangu
You eke sama di ja Sonny Point. Ibe ma fusta president King. Eke van mako. Me begrijp kan jij in die nationale assemblee. Een bepaalde standaard de man die bepaalde woorden die de gebruiken. Takja sanya fini. Dat kan je no kaba fusta zo. Of kan je sani no kaba king. Je fusta in grote leden. Maar kan je sani no kaba king. Maar fama be hoor je persconferentie de. A volkspresident. Dan me fust. Me bodo taki. Ama be ma takja sani king. Fu you fusta eke voluku. Maar taki de no maar no verstaan. Want dan kom je aan nieuwsan de taki na financiële aanvallen pleeg na konde. Maar no mataki sumai pleeg a financiële aanval. En ama leg uit samai pleeg a financiële aanval. Dus ama wan kopoti you eke konde baka ni wan denki taki samai du sanya ngau baka. Torwen de man teki a money. Torwen de man ama service nee, megam taki a hi verhaal van mij, hi leiden van mij bij de onsamenhangend de mij kayeng. Ai ni wan mooi Nederlands woord. Onsamenhangend. Dat wat ik heb jumpo, yo. Precies zo bij jumpo. Ataki van mij no ma fusta ataki. En mij taki my play. Sama play vina. Terwijl hij zegt gi aan. Amasidong gi aan taki. A governor no holing aan regels. Aman teke monya mandusani sa amawani. Daarna sama itakya kasreserve de man teke de man duta senyangi de man bij go to de man bij terrein maar na mij pleeg financiële aanval. Daar waarover praat je precies? Dus dat is bepaalde sama isen de koya taki jabia voor moeder takama be drink wa glaasje. Ja bijna me wangi de smaleti al hoewel me denk taki no asan de no kamine mine go ervan uit. Maar bijna me wan bibi de sama wan president Sudan taki onsamenhangend sani. Want die no kijk you aan taki. Ama gebruiken money verkeerde sani. Ama stel verkeerde prioriteiten. Maar je praat over een aanval, een financiële aanval. Dat suma e plegen financiële aanval. En indien er een aanval bestaat, dan na you anga you regeren plegen financiële aanval tapakonde. Niemand anders. En ook kan de wat tasama. You anga you regering e pleeg naar financiële aanval. Laat mij u antwoorden. Mega mi antwoord direct pres. Na you nanga you regering pleeg naar financiële aanval tapakonde. Na you nanga regering e solugutaki a money misbruik. Laten we het zo zeggen. Na you regering bestellen governor Anto. Na you regering bestuur konde to. Is het iemand anders? Dus mise vino ma potja niet meer de faman taki sa mai pleeg financiële aanval. Dama boeia taki. Sma mag staak. Aye taki sma o konse. Me bedoel, ik kwam even leg uit aan financiële situatie. Na kotay you sama go en dat je kon 24 de ma was aan mirenke verband aan revolutie no. Da mai taki o mes mai se fio chaiko. Er is ande na interesseru. O me leisi anga sama koya kato ma no afu de problema in yakonde los op. Des ma boko koteke ya sanderei. U boko go me leisi oli kader mite so tu probleme los op. Dus en hij ziet ik president dat hij eerst doet dat hij de stande zeker deze door aan een officiële persconferentie voor leg uit op een bepaald onderwerp. Nee, no me kofu we denga de pisitoli de taiju de ma actie efu a money di de ma pu a nya kas reserve efa be gwatyote la project di be taki de manom fadom nek fadom. Ino ma pitja vraag de dai be do dai lon tour na vraag to. Ja, maar is aan taki. Dan de man mako overeen. Raadsadviseur. Je meer raadsadviseur. President-commissaris. Dat je bij 197 miljoen. Presse wantana barki miljoen. Dus de man zegt, Agay de man zegt, ja, precies zo met money. Verdwijn. Ik begrijp. Maar belangrijk, hoe vindt taki?
A persconferentie die holy, no jij no wanki geruststelling. En no jij no aan rust op de financiële markt. Omdat, één de lugu, boevos aan die de ma kondig aan de, o abiwan terete. Eén, de man die aan, dat de man o woko tapa koers, de man die pakket aan maatregelen, onder andere, afeda, de man tapu aan lomang, aan lo cambio spere mataki de man de illegaal. Hoewel me taki luku no. Efu, mi ano econoom, maar me aksim se vitaki, ongaan power de illegale cambio's abiso, dat die de illegale cambio's leggen druk op de officiële markt. Dus dat mijn actie zegt, even dat die correct. Even inderdaad naar de illegale cambio's de man tapu en leggen een zware druk op de financiële markt. En mi bio wan sabi oming illegale cambio's de. Ja. En de ondernemers bijvoorbeeld, je zoekt valuta die e buy valuta. De mij go naar de illegale cambio's ja zo go buy. Dat mi wan sabi. Want je hebt je bankkoers, je hebt de cambio koers. En dat zijn die officiële, tenminste binnen een wet de man die woken op de financiële markt. Dat de illegale cambiosa de mai taki. A vraag de efu sana as zware druk die de man de levert op de financiële markt. Want als we kijken, jou luku de cambio's hoe rij luku aan toe cambio's. Adala de tapu, volgens mij aitikolo ietsje meer dan aitikolo even euro de 8,50 als ik het goed heb. Of 8,70. In die orde. Maar baka verder de mai taki koers saka. Maar mi no sapia koers bij de mai taki koers saka go die de ma kisi de ma van illegale markt. Au saka te ba illegale markt, maar legale markt ja no saka no. Dat wat ik niks no doe toch? Niks aan doe. Even a cambio prijs no wijzig. Even cambio koers no wijzig. Dat niks no doe. Ik denk dat tapala de illegale man. Maar na illegaal de man de. Dus daarom ik met dat actie niet heeft dat. O zwaar de man de druk tapa financiële markt. En sana beïnvloeden voor de maar de even inderdaad wat gaan beïnvloeden voor de maar dat de. Je begrijpt me. Dus de man long kiezen de man mooi en waar, maar a cambio koers no saka. Ook toe, dala aan euro no de beschikbaar. Dat is een verschil dan. Dat is een principe een wantje igo. Dat is een verschil, maar dat is de trefmaatregel. Maar, wie is de illegale, maar de man tapa straat die zoeken aan piki chow voor de. De man tapa straat die zoeken aan money voor de. Nee, de man op een koers, de man wissel de money van de valuta of van de man verhandel deze niet. Maar me axim se evitaki, de man ja no een druppel tapa hete plaat no. Of van de man beïnvloed als aan zo zwaar. Maar, mino sabi kan een man lach me uit, maar mine is je aan dat kan. En de toe die man die de man kiezen verder. En de man de broeia hier koersen. Ik geloof dat niet. Maar bibi asande. Want teke no, sama ilon suku dala, sama ilon suku euro. Da euro nga dala no de fufende. Dus dat, iedereen mij bige give me een gevoel, ik naar de illegale man dat beven, ja la money, hole la money. Dus de sommige cambio's die de niet, de man aan next te bepalen, next te brokkelen, aina melk. Wat a koers als de cambio? Alhoewel de man kiezen maar meer, zie de man skivi, om mij taki euro koers dalang aan 90 cent, maar dat is pas strategie, ik bedoel, niks officieel. En
tegendeel, tide usitaki, puntjesprijs oppo, bele prijs oppo, sofuata, Fernandes op een prijs. Dus dan, dat met akito, dat zij tegen me doen. Leg me uit, pres, zij tegen me doen. Aan een persconferentie. Daarom met jou begin taki, de man moet troebelen water, mooi kesabe de. Dus dat wat ik doe, stap vooruit. Amasa mo erg. Terwijl de man taki de man kwam een pakket aan maatregelen. Terwijl de man taki van de man zende diensten, de man go tapu cambio. Dat de mensen dat u ben vinden, want balans, u ben si wapeke terugvallen in de prijzen die oppo. Lugo laatst mi go aan snezi. Vrijdag mi go aan snezi, mi go voorbij aan sani. No me arse mataki sa oma prijs, amataki so me. Ne taki no man omu, laatst mi qua prijs no bede amataki ai no, a prijs dia na duf ai ti holu te dala ka oppo go na a koers voor 10 holu. Mi lugo a man. Ako fu mi dai gwe. Want dat want ik man ook ba op a prijs zette. En nou maar op a prijs zette. Maar tot wel, de man zuid per tijd jufa sanyo stabiliseer van pakket aan maatregelen en o solugutaki a kleine man no fee next week. We fee. Want if no Fernandes op een prijs. Dat tapu zo to koers Fernandes balanceren in zevi. Na straatkoers voor de man die de man go tapu. Nou toch? De ondernemers bij koers aan bij valuta aan de bank de mij gono. Dus dat kan mijn probleem zijn niet verstaan. Na, a descende de mamu tref maatregel na pia probleem. Want president, dat kan mij de olo. Dus dat we lukken in hoeverre zo doen maatregelen maar tref. Richting de ondernemers. Want, de mij leggen uit de mij make valuta vrij naar centrale bank via den handelsbanken. Maar a koers voor de man, zelf de lekker stratiekoers, dat vouwen kan zijn op zo. Want tot zover bekend, gaan veranderen nog kon koers voor de handelsbanken. Natuurlijk een probleem dit dat je de man maar vindt dat is een probleem. En in feite dat is de beschikbaar. Dat begrijp ik best wel dat je de man ook zoeken als stratie bij je. Je begrijpt me. Maar nog voor de man maar vind je straat bij de man hij vindt de handelsbanken dan. Dat want dat probleem is sluipen dan. Ik kom. Je begrijpt me. Dus, unosi oplossing, unosi vooruitgang, unosi verandering, verbetering. Aan een persconferentie. Die a president beleg. No, de majai nu a Hario Trusu. Bakafu a governor di Mukona Centrale Bank. De Mataki Bankiesvereniging, de manoma vinden we een eenduidig standpunt. Of tenminste, een man die de man draagt voor. Of tenminste, ik heb een zo, want de Mataki de draagt man voor, maar a president no go mee aan de dati. Ama kiesegi zich munt proeven. Uno subside meke, ama no go mee aan de man. Bijvoorbeeld, de man taki. De man draagt Glenn Gersi voor, bakataki me kama poti Glenn Gersi, maar ja, kan de van jij man Glenn Gersi behario trusu de man wanya mamo. Atase de man draagt Jim Boussaid voor, amana ex-bankdirecteur voor Hakrim Bank, hoe sap dat man de na man die levert boenvoe kritiek tapa regering. Dus waarschijnlijk daarom meke de mano teke mandaat mee. Ja. En ook toen aan de voor een tamo vrouw, en hou met een goede mi, maar kijk op aan de vrouw de precies mo. Maar ook toen aan vrouw de waarschijnlijk er geen no lusting. Maar de man ook zich munt proeven. Maar proeven, ouwe man je sabi de en financiële sector aan top. En je top van financiële sector een aantal jali kaba.
Maar natuurlijk kan man no kaba of tenminste ko take mo bete ama ano man di taki ama ya no yesa ni vien. Sigmund proeven amana wama di bede ke dikito fu DSB en amang no be chai bung en DSB be lei verlies om een miljoen verlies. Waardoor amang een raad van commissaris be kwai nu aan kese. Tere maar be onderzoek, lukwala sani. Natuurlijk kan je niet hoger beroep maar kom vrij. Je begrijpt? Maar vermoeden be dat ik maar no chai boom. En natuurlijk tabangi lei boom fu verlies. Dat je begrijpt dat je directeur in ook kies een schoonheidsprijs. Je begrijpt dus dat beleid via de haper en wan pisi. Maar als je goed te goed, a president wani Sigmund proeven. Alhoewel man gi antaki na die leesi jang a proeven taki fossi, proeven go akkoord natuurlijk aan wan lo voorwaarden, unnecessaire voorwaarden die proeven stel precies. En amai taki na atase taki o mensen maar de actie maar deze man wanya job. Natuurlijk deze man wanya job. Ja so mi demi taki donderdag taki so lange a brein fu afalend beleid. Afalend financieel beleid DET, dat natuurlijk sama ovele fugosi don de ya. Want alle jute wan samas don, eke wan voor de monetaire autoriteit, het zijn de centrale bank, het zij eke minister voor financiën. De hoefdraad ja wan deze altijd aan mij zo vinga go na tama, eke na tama i du polisani. Dan was man wan go fanya ineng, e boer reputatie ja bouw op, door de jaren heen. Dat je nog van je ineng. Voor zo'n kaligi politieke dit toch. Je mag dat die de maïti gewoon zou to saka potja wansi. Dus dat die met tagi dus pres no moet doen. Eke man hij verstaan sana een probleem. Maar hij verstaan duidelijk sana een probleem. No man nou wan go start en se ven ja san dati. Allo man die holje ne hei, de holje ne hei taki, hey, mi wani do mi walk on haar eer en geweten die mi konde. Ama nou go potja seven ja zo to rommel ja. En dat die pres sabi bumbu toch. Daarom make je utaki ja so taki, abung dat ama be sende hoefdraad gwa osu. Omdat één naam na brein. En naar alle waarschijnlijkheid dat president je zegen naar de denkie voor hoefdraad. Je begrijpt? Wat anders dan je wil jagaman toch niet man? Je wil jagaman. Anazo. Je wil jagaman. Iedereen nog kai zo. Je ziet dus, amataki no ama no defu clara job daarom meke bijna goed to goed no ama wani poti proeven. Maar natuurlijk, ik heb fout taki, a bankwet artikel 22 van bankwet taki, wa man die nebe kai wan fashion a monitoli sani kaba, da man de no machton governor van centrale bank. Dat is stampa in artikel 22 van de bankwet. En natuurlijk hoe je want toe maken, Berenstein taki de man voor VAP ko uit ook toe een verklaring. Per mij taki, de no denk taki proeven e voldoe. Fugo aina functie voor governor van centrale bank. Alhoewel na die 16 moon, mi denk ik teke baka verkiezen maar bio de governor van mama bangi. Je begrijpt? Dus, no antecedentenonderzoek moet doen. Openbaar ministerie moet jij qua do even inderdaad amaneno vlakka. Maar zo que van bankwet skivi voor me, zo van de mij lezen, van de mij lukwas aan de juridisch. Want inderdaad, in een hoger beroep, ja man go een zaak ving als a DSB, die maar de maar bij onderzoek. Dat in een hoger beroep, maar wie ja zaak wel. Maar ja, wie zie wij qua niet aanraken aan justitie, de maar doe onderzoek naar je handeling, je handel en wandel naar DSB bank.
Maar goed president. Wana man. Mataka ma fedeta sama. Sama no defu go clara. Sama na udeya. Efu ja sama go da na hoefdra te pe me sama basi. Efu ja sama go namo asama mun pu moni fu gicho telal. Namo asama mun pu moni underground fu du underground sani. Sama na ugo. Sama na defu go mitegi kaba. Wasama die bouwen reputatie op de afgelopen jaren. Dat is man go teke fu chayen nengo kaba so aan fasito. Dus president moet taki duidelijk van de ano moet taki sama no wan go bikau me capabele man jay ni sana die kan vervullen job de. En natuurlijk na een prestige job, na een job fi sevi. Go even druk en zo uit. Tong fu venga woko fu deke governor fu centrale bank. Mi denk ik au me sama ding. Anya konde ya fu be ma klara job de. Maar in ook klaar een job dat je sabi dat je ondo een bepaalde druk je go libi. Je go libi ondo wat druk pay moet doen sani die sabi dat je non asani aso de tegen wet en regel. Maar je moet doen. Bika no ala mai jompe bali fade jombo fade no sabi. Na van trek to awan. Dus na van trek wa wan be du sa awanya centrale bank na ma be kwange idee. Ima aliki wasanya president se figi an. Aman tak ay gide ma advies ay gide ma denki. Maar dus après ze legu uit taki de man ay teke de advies ving. Wat aman si taki ala say go mes de man edu sa de wani en if de man be tek de advies ving da staka be o mo bete. No maar dat tuza nou ko concludere. If you eke manager. If you eke bigi basico takje zo nee de man ay teke taki dat ay gimme. Dat ina gezag. Dat ina zo ka takje to. Dat gezag na itali. Ina is traag gezag uit. No dat serieus taki we taki. Ana mi taki na man te taki toch taki ama igi advies ama igi denki ama igi fa ai shema isi taki de mai du tasani. En uka kayo me projecta sani waka mesto. Dus dat we governor taki, de man take de taki voor pres. En even aini zo veel belangrijke zijn, de maar leg de denken van naast zich neer. Nou, dat koos ik gewoon aan manager. Ja toch? En eigenlijk dat je een manager in dona persie voor taki eigenlijk dat je no. Sam de nee meke mi tagi wa de taki ama no poya ma meke moje ke va ma taki de taki kwanga advice inderdaad kan ja mai kwanga de advice ma ifu no wa manai alike you papa dai wai komo to wani wa manja bi dat kraktanga gesag taki de mai alike de bu instructies die abia ini die chai kweke leider de ma me alike you ma fai ka de wa leider da de manai aliki da baka de ye koke poti fesi ju che poti taki de mano aliki efu de ma beteke du fi abi ogomo obu. Nou toch, we hebben niks als volk daaraan. Code eerlijk pres. Ura die niks aan uitspraak dit hoor. Ura niks na zijn die taki dit hoor. En de man hij aliki. En dan is het klaar. De man nou aliki. De man doet de wani. De man nyamoni verbras. En dan. En toen. Want be careful met taki. En toen. Sang, dan fika en gewoon blauw, ik heb voluku. Dus, de man ay aliki. De man, je teken wat toe mij poti de man je taigi, van de man capabel, kundige mannen, maar de man ay aliki bakadi. En toen. Nou toch dat, im diepi. Kou taki tide, 10 februari, kou taki gewoon. Im diepi. In diepi gewoon. Want, as tolifu, atoli fu de uduman. Atoli fu de uduman die de ma tapa passi. Apata man ka vorige week verder. Na semsan de ma leg me uit taki en de datu be gwa press gide ma antaki uns don taka sani ma tok de ma dusa de wani. No, mi gado. If alla man edusa de wani wisi va president taki da laten we een keer eerlijk zijn in dit land. Mek jou taka sani ke vade. Dan asu code eerlijk, dat is zo de leiderij. Nou, even rustig, serieus. Even you, ik heb bigi basi, ik heb van mij kain.
Code eerlijk. Dus de man hij te kei taki. No man, serieus dan een leider ja een poti baka fu man hij te kei taki. No, code. Mi wanneer de even serieus te we taki. U taigi mi. Kan je me na verstaan sambong. Want amai kengi man, kengi ama de poti, kengi ata ama de poti, maar no, afu de mai te man taki, dat is serieus, dat is een probleem de. Nou, taigi me even per probleem de. Want ama taki ama abi ome advies maar ba idu sa de wani. Ama taki de ma idu sa de wani, taigi me even ken verstaan. Per probleem de. Probleem de. You eke leider, i mangi instructie. Zeker te taki disi, sabi taki disi na beste instructie die you follow. Dai no ka ko lach mi tama uit taki wa onderdaan voor you no aliki you. Ik zal dat niet kopen. Uno ma teki ataki de to. Uno ma teki ataki de. Uno ma teki ataki de safe. Itaki ai no. De mano ali kimi de mai dusa de wani. En ana fosi de isito. Ala you na mai dusa de wani. Ala you na mai dusa de wani. Dus je kan leider in de echt een leider die eens wan lazy je teka verantwoord wa you tapu. Maar ibe you ositagi a leider ya. Maar is kooi van poene tapum tegi ya hi en leider van mama taki na wan financiële aanvallen pleegt tapa konde. Maar sama ebdu a financiële aanval. Trouwens me dat ik ja antwoord direct na regeren ja nee pleeg a financiële aanval tapa konde. Ja toch even we roof we fufu ala zo to sa we do aan a staatsmoney. En dan je plegen aanval toch niemand anders. Zeker wanneer je dat niet kan uitleggen aan ons. En we dat ook niet kunnen waarnemen en zien. Want als je me uitlegt dat je een governor die stel aan 10 maanden terug. Ama verrijken ze even één. Daarnaast, ama stel verkeerde prioriteiten. Dan wie pleegt die aanvallen? Suma en pleeg een financiële aanval naar Tapakonde. Amerika, Nederland, China, zo hij pleegt een financiële aanval. Jij als regering toch? Nou, you eke regeren. Daarom, de man holi de mofu. Dat de man ook de hij taki nog 5 en de wani derde termijn. Dat gaan ze niet krijgen. Want dan kiefu de. Helemaal niet toch? Even één. Als aan die de kaya money inoman controle asande inoman gibumbu richting inoman leg verantwoording af. Na te san politia verbrast ja de fonyo fosi yo kolegu uit taki ya mano be arki you mano dusai taki man disi dati. Dan ino capabel genoeg voor leia konde. Dat moeten we gewoon een keer gewoon helder zeggen. Ja, capabel genoeg voor doen. Daarom ik me neem boevoe sana maar kwalijk te maar ook leg uit taki na huidige president nee na beste leider die daar maar ook maar op dat smaugo. Fafu smaugo is al met tacht sana maar die wabi die hebben capaciteit wel. Nee maar een leider ja zoiets dat je man maar capabel genoeg voor dat job. Dus als je slogan voor de man we can do the job is absoluut dat slaat op niks. Ino kataki man do job dan ino sa sade mai do. Ino kataki man do job dan de bane alikiu. Dan hoe kan je die job klaren? Hoe? Taigi me. Dus wat mau teke wa usu fu bouw. Da temi kon lugu taki man ube o haras tonso. Mam sita ka panga de manaki.
Ai maar de meta igine mama de mane alikimi. Da animer de yang ala de woko ma via na donder min donder u op no. Donder min donder u op to. Efu yoko dus mi tege vi bo wa usugi mi hali stong. Da de mau naki baka panga. Da te mi kon luku te mi otaka ngai de te mi taka mi be ta igine mama de mane alikimi. Da min donder u op to. Serieus, da min donder u op to. Want dat you eke animer kwam in nagezag, ja bi wo kom aan die ne alikiu, de massa de ma wani de do. Noto. Je mag er batori. Dus dat wat taki, a regering no capabel genoeg voor lea konde. A regering nabia baka voor lea konde. Want dat je leider no kataki nooit. Je kan leiden nog kan leggen aan dat nooit uit. Mitai taki bakadi de ma holia persconferentie. Asa mo trouble me ke sa bete. Bele prijs, soft prijs, water prijs, ala upo. I begrijp. Tenminste dat de informatie die je kiest tekenen. Dus nee, zie bele ja ook toe toch? Maar ook pogwa 90 cent als ik het goed heb. Dus daar, en nou is hij one long kisha de illegaal man je wissel money, de man voor mij VCB kan de of per de mij tampe wissel de money of palapse per de mij wissel de money. We zien one long to kisha de man. En hij verandert niks, want dat kan bij jouw koers, mine is hij veranderen economie. A bankkoers na veranderd toch? A probleem, die valuta is gewoon echt niet beschikbaar. Dus dat ik al lang ik al lang kies me illegaal man. Maar hij doet niks. En dan kies je de man verder. Wat die de bij prijs op. Dat zei dat hier doe. Ik begrijp. Dus sowieso, we vinden dat hier is inderdaad duurder geworden. Ik heb zojuist een fles water met een 5 SRD gekocht. De Chinees heeft me 1 SRD-biljet gegeven met stuiver en dubbeltjes. Oh, de 1 SRD-biljet, dino. Ik begreep dat dubbeltjes en stuivertjes zijn. Nee, maar natuurlijk komt ze de komende dagen. Precies van Asania zo wakago mofa we natuurlijk uno je precies zeker jaigo aba toliva governor wang fa asan dato waka precies want u tagi kaba dat Utaigi kata ki 1, een bankwet, een regel, artikel 22. En dat kandidaat die kan bemoeilijk een benoeming voor zich moet proeven. Natuurlijk, een regering nog geen reactie op een punt de mataki de wacht die antecedenten onderzoek. Openbaar ministerie die daarmee bezig en wasabi sana een reactie ete van een onderzoek de, of tenminste een resultaat, sorry. Van onderzoek de. Dus dat je onwacht die even af ete. Ja, dus dat die wel lukken in de komende diva dat je wakama. Dat je rust komt op een financiële markt. Nee. Unabia gevoel de en uno denk ja de zo. Peisi hario trusudete dan wa hi toli fu fina bank taki de ma ondersteun fina bank. A pistoli de se fimino man begrijp. Ik bedoel te dat met dat je a teke fu verantwoord toe.
Want Sani go mes in plaats van de matakisa go mes. Die oké. Wie si sevi i ondersteun via bank. Die be ondersteun de maar ube sabi. Dan no say ko cha ataki de fuko weli wede. Uno mesa die be ondersteun via bank. Wa be sabi to itaki na ini rustig kamba savi ube duento. We no da holy en so. Maar no de mai wan ko taki sani. Fu verbloem. Fu potja sani fu den a foto di dem meke ainu a mooi pakket. Die be je pivina banka nga DSB nga ala de so tu sande. U no be sabi des no ko lakude. No wan sabi 5 from 5 fanya sani cha de fonyo. En dat u be wan duidelijkheid. Daarom ik goed dat je nou onsamenhangend sani dat president Sudon leg uit na een persconferentie. Wat doen we ondersteunen, maar mocht het zijn, want vina bank teken naartoe. Mocht het zo zijn, wie zou dit toe? Die we ondersteunen, maar uno best sabi toch dat de fico takje no. De fico takje, het interesseert ons niet. Je toch dat we ondersteunen, maar nee, de man pai bakabei wijze van praten. De man pai, ja. De man pai alai money correct, ja. Dat is een probleem. De fico takje dit toch? Vous savez mo kota kata kide. No, na money nya money di be jape e ke casse reserve. Ja afspraak be meke taki no mag gone. Da wisi wan ko leg me uit taki u by go to. Je mocht het niet doen. Je no be mag doen toch? Ta money de ta reserves de dim by go to angin. Da pia reserve de go. Pe dati go, pe di be mu by go to go angin. Normaal gezegd. Die ben perde. Isabi. Dus dat na den gambi gifo die de man meke a pistolia. En natuurlijk utakika uno de gerustgesteld aan een persconferentie van president. Safe. Want alla se prijzen op, alla se en nogmaals, alla se. En dan aan de illegale cambio's die de mataki de mango kisi man de nyocha oplossing. Unabia bibi de service. Want dat we vinden taki, if money is stel beschikbaar via centrale bank, via de handelsbanken, volgens mij de money de service na 7 SRD zoveel a koers de. Dus dan ik begrijp taki de wenki man die importeur effende money voor de handelsbanken en importeurs en dat de mij hantera straatkoers. Daarna de illegale cambio zingo pakken. Pak de ondernemers aan no. Want dat is no correcto. Of na staat die de mij go bij dala. En dat je mijn probleem zou me proberen voorleggen. Ik hoop dat je begrijpt me. Want dat je bent de een probleem toch. Want we zien ruim de man dat op de illegaal man. Verander next na bankkoers, verander next na cambio koers. Rechts verander. Je begrijpt me. Look hoe veranders op hun prijzen. Op grondvoedsel. Terwijl de bankkoers dezelfde. Op grondvoedsel dan. Terwijl de bankkoers en handelsbankkoers die de man ebaya dala. Dezelfde. Dat op grondvoedsel. En dat die me sabi op grondvoedsel die maar verhogen prijs. En dan heb je minister voor handel en industrie. Moet go pakken aan de ondernemers. De man je importeert aan niet toch. Bikana de man volgens zou je leg uit monje stel beschikbaar toch. En dat is een probleem dat je te lalu kiesi dala voor 7 zoveel en de tamana voor 8 zoveel. Samina je begrijp ook toe. Maar ja, goed. We sluiten af. En natuurlijk, even aan dit dan. Je met jou sabi. Ik ga zeggen een reactie jou sowieso. Metaika bele modi. Dus holy rekening daarmee. Bele modi, wata modi, stroop modi.
me asabi fu melk je. Dus mijn actie fu melk ja, zodat me asabi fu melk precies. Maar bele wata ala de san de como di dus holi reken yang en fu bakadina mo fu yogwa wenki dat i sabita ki im chai piki somoni mo yang waka nga gepas geld. Oso na taki yogo suko nga snezi so kali. Dus holi rekenen daarmee. Dus maar je bij Chinese puntjes. Dat je de bakkerij belen. Dat is even die dus 10 cent duurder. Als je bij 80 cent, dan hoor je rekenen dat je 90 cent je bij een 4 go bij. Dat berekenen even na 10 belen bij. Dan je moet gewoon 9 SRD voor bij de 10 belen. Ja, dus kouteati. Hoe begi ga doen na monsevi. Dat is een belangrijk moment per jou. Ik heb voor Luku kan maken een keuze dat na 25 mei. Dat inderdaad ik kan kiezen die verandering aan je konde. Dat ik kan kiezen die verbetering aan je konde. Dat die moet daar naar paliboto. Omdat ik kan dat afgelopen vrijdag dan leider voor akonde. Zo duidelijk dat ik anabia baka voor je konde. Omdat if ik kon leggen uit de voluku. Taki, maar de man aliki, dan mozo sanifi soyu taki no de capabel. Ja, domanenge de biotaki. Dan, mi denk dat je de duidelijk, dat je leider voor no domanenge voor tja konde. I moet domanenge, I moet de kappa, isabi, I moet tanga I futu tapu, maar soyu taki a shoakine en futu tapu. Adan abia baka, en baka iweli, dat te baka iweli mo sakasi don. I moet wai, di piko go pu gitawan. Ketawan sidong die abia baka wel, die abia capaciteit wel voor China konde. Dus dat die de president zo je duidelijk. Omdat die no kai de da la you nasama ne alikiu sama ne ateke sai taki. Ma anasama poti de sama de giu na you say if teke de sama de poti. Ne de no me da alikiu. Dat want aki I gesag nai telimo. Dat want aki atanga voor je leider nai geld mo. Dat want ik dat guaulo, dat kabaso zo. Dus wat bifu chai van die kwaini, wat fu chai verandering. En a wou kasi di you abi eke voluku. A wou kasi di you abi eke buzikonde. Omdat no te wet takasan fu de bele ya. Te wet takasan fu de soft. Te wet takasan fu de wata. Dat we denki para maribo. We denki wanika. Maar dat we me paki se ite dipe a nya beneland om ya ude dan. Isi. Dus tjanda u fi me do. Tjanda u paki se me do. Maar ja. Ayuka baka matade wo kwade sanya. Ona cha prijs die na 2-3 maal. Weet ik a matawai. 2-3 maal weet ik a boven Suriname. 2-3 maal weet ik aan Juka. Je begrijpt? Dus dat is aan de Fukawati. Daar piki money fine. Ik na more money wo vende. Dus je staat a piki 10 golu die bij of 15 golu. No, nou dofu melika nga bele mo. Isi? Dus ala de dati. Jaini ook toe, ja, bita sama chabi baby, en baby no man dinga kala wata, so ime bai wata, we wata komo die ook toe. Dus, alibina mo makkelijk, maar wabi wan moment, het wan belangrijk moment, die you, ik heb voluku kan meka keuze die a verandering. En dan in tampuna se, fuchai, bumbu fandi, kong, anya kondeya. Na feke, te fwa sande, ika epu, 8925148. 8925148 of 8788547. Abi wan mooi die bakadina gomo fawe. Na vegete tide neti 8:30 da ujaini kintaki. Aini gomo saboto tabu associate TV. Ja, 8:30. Tamada wabia herhalen voor kitaki tapu TV. En dat ina wan piste voor elu voor you manting. Ja, en tama wanyu bakadina, dat de present ja zo baka tapa radio voor presenterio wan nieuw aflevering voor kinta kanga bagili. Yes, het is waudo anga sebi day gomiti 25 mei. Me houden bij na voor spam idee aso me houden bij. Alleen niet me kan boeken is. Ja, sabi pe lo today, sabi pe bakade. Aí tá com Wi-Fi na mão. Aí ali 20 na via ali. Na igaba. O fenjo utanga, o sabi pe utanga de.
En atanga fu wina choja wan pesi. Tewe wo kwa in die eenheid. Na piatanga fu de. En we zo iden dat je fu stali bi. Wine kopo en wine ay tapu mo. Nekere fu standaard. En dat wordt demonstreren omdat de meisjes zijn je joke. De meisjes zijn je lafu. De meisjes zijn je juka don. Of hoe de takia sani buskonde is maar don de vege te snel. We tegen de taki 25 mei komt. Tegen de wel eens 25 mei komt. Dat was je voor buskonde vege te snel. Tegen de vege de sabi. 25 mei komt. Buskonde vege te snel no. We wine kopo. O sabi o zevi no. O sabi pio tampo. O sabi pio wanigo. Zeker you zevi. Awa overwinning. Gide gawa di fecha fesi. Awa overwinning gi widi jaini no. En meer nog wa overwinning gide baka picking. Zeker you zevi. Fu so you zevi tapu 25 mei. De bosko puya ya mu fegete den. Holi de tanga ye de. Kita kyanga bagili. Tama ude abaka. One brand new aflevering. Holi zevi so lobby. Ala de sama fu mia Sunny Point. Paranampasi. Texas. Annaslus. Vredenburg. Sofia, Rangupasi. Ja man, komen wij nou ook toe. De mafia de lobby zijn mafia Nikeri, Wageningen. Ook doen we op Bali de wansi Jody. Abos kom je omdat pumtaigi ya sweet ya busy die me via in me. You know wani baby, mi no ma lach je uit. Wasa ni me ka taigi. Ala de wo gwe take 25 mei. 25 mei. 25 mei. Yo sabi sa bus konde. Woso you serve one leisure in ya konde ya. Woso you serve. Raza me taki na wa historis taki me taki. Ema me taki na wa historis taki bagi me taki tide tapu a radio. 25 mei bus konde o soye sevi aini a konde ya. Ome yali langa. Uta ampa baka. We toto tawa gogo. We hali tawa fukwa tapu. We toto ta. Ala soldiers and we do fu tawa ide. Ayali ana ayali fu bus konde. Na wa history staki me taki. Ika saving aini telefoon. Ika saving. 25 mei bus konde o so yo ansani. Anya konde sanang. Taki wabi taki tu. Meta yu bulu lona dotia. Mama sana save fi send that you I take your pesi. Man no ayudo. Unyasu asilanga. Ogonya kono. Anga PC, anga bibi, anga eenheid voornamelijk. Soso lobby Chai se fileti. Ja buskonde picking. Chai se fileti. Deke wa voorbeeld gi ibita nasi anya konde ya. Soso lobby tetama. Kishu se fikona wambaka man. Embali credit. Luku de trumu. Mananga tanga sopi. Mananga luku de garu de kari dipisi di tola de tapu. Luku vade vanyai, luku vade bu.